Precies. Nee, maar het leuke was natuurlijk dat ik vorige week heb ik jou hier besproken en niet heel positief. Nee, ik heb hier alle dingen nog even op een rijtje staan. Jan Roos vorige week over Giel Beelen. Recht opstaand kort. Zeker. Geen mooi lichaam. Je was geen fan van de race naar de sixpack. Nee. Je hebt een asymmetrische sixpack. Dat vind ik wel lelijk. Ja, dat snap ik. Daar kan je toch niks aan doen? Ja, doe het dan niet. Ja. Dan kan je het beter met een laagje spek. Dan heb je dat gelul niet. De gele tandjes, Jan. Ja. Gele tandjes, ja. Nou, jij was stond natuurlijk bekend. Ja, volgens mij heb je een nieuwe ivoor erin laten planten. Maar jij stond natuurlijk bekend als de man met die gele tanden. Omdat je natuurlijk altijd zei van... Ja, ik drink 8 liter cola per dag. Oh, en dan deed je die mond open. En dan denk je... Jezus Christus. Maar geen reclame voor Coca-Cola. Nee, maar vooral misschien wat ergste. Giel Beelen is zo oninteressant, Jan. Ja, dat ben ik wel met mezelf eens. Giel, 20 jaar geleden was je de shockjock. En daarna is het eigenlijk alleen maar minder geworden. Ja, zo erg dat je op een gegeven moment bij Veronica zelf wordt weggepest. Nee, als de belichaming van waarom de NPO moet afgeschaft worden, zit dat wel naast me. dat is verschrikkelijk. Het is allemaal één en hetzelfde. Ze hebben allemaal één en hetzelfde verhaal. En ze durven een ander verhaal niet uit te zinnen. Maar lullen de hele dag over diversiteit en inclusie en pluriformiteit. Maar reet, het is allemaal hetzelfde. Het enige wat mag is dat je er, weet ik veel, dat je donker mag zijn. Of een transformer. Of weet ik veel wat. Of een moslim, dat mag je wel zijn. Zolang je maar wel hetzelfde denken en hetzelfde praat. Het is walgelijk. Het is verschrikkelijk. Ik heb toen, en die basis heb jij gelegd, Giel Beelen? Nee, dat is niet waar. Hoezo? Nee, helemaal niet. Ach, jij was toch op een gegeven moment ook gewoon een VARA-lul? Ik ben van de VARA. Ik ben van BNN VARA. Ja, dag. Je was daarvoor zat je bij de KRO en weet ik veel allemaal. Ja, okay, je bent uiteindelijk gewoon ook een VARA-lul geworden. Links lullen, rechts vullen. Klaar. Nee. Ik ben het er niet mee eens. Recht op staand kots. Ja. Allemaal recht op staand kots. Nee, kijk, je moet gewoon weten. Verschrikkelijk. We krijgen nog niet echt een goede quote. Nee, ja, het spijt me. Ja, ik zei het toch, je moet hem niet uitnodigen. Nee, ja, dat zei ik ook. Het zei ik toch, dus die man is niks aan. Totaal interessant. En wat blijkt? Nou, recht op staand kots. Recht op staand kots. Maar wel. Met een iets minder gele tal dan vroeger. Dat is dan wel leuk. En waarom staat je bril zo scheef op je neus? Godverdomme. Of hoort dat bij je image? Nee, dat heb ik heel vaak. Ja. Oh, jezus. Nee, joh, maar grootste ding. Dat is even normaal. Dat is echt niet te geloven, joh. Oké, bedankt. Ja. Het is nog uit de periode dat je dronk, denk ik. Het scheelt niet bij glazen, ja. Maar goed, ik zal toch even zeggen, want ik hou gewoon van politiek incorrect, vandaar dat ik hier zit. Dat is dezelfde podcast ook. Dus misschien dat daarom dit een beetje... Ja, Giel. Het is, je irriteert me maar. Het is verschrikkelijk. Nee, maar laat eerlijk zijn. Je bent muziek in. Het is gewoon een kutnummer. Ik zou het niet zo snel draaien, maar... Zeg nou gewoon dat het een kutnummer is, joh. Zakhooi. Nee, dat vind ik niet. Nee. Nee, het is geen kutnummer. Ik zou het zelf niet draaien. Nee. Vertel eens iets moois over Giel. Ja, jullie wilden dat ik het meenam. Dus nee, jij wou zelf reclame maken. We zitten niet bij de NPO. Jullie wilden dat je het meenam. Jij zei, ik kom alleen als ik voor mijn kutkussentje reclame kan maken. Let it go. God man, wat ben jij En dan geworden. Zit je op dat kussentje. Hey, Gilly. Met je kussentje, met je let it go. Ja, ik weet gewoon, dat is mijn eigen makker. Soms weet ik gewoon niet zo goed wat het nou is. Ben ik dan verliefd of vind ik het... En hoe is het nu in de liefde? Perfect. Er speelt wat, hè? Ja. Kijk, die klinkt. Oh, je hebt weer een of andere teenager gevonden. Hè? Oude groezelige pedo die je bent. Hoe oud is het? Nou, dat vind ik echt... Ik vind het mooi dat je dat even benoemt. Ik hou van je, Jan, want jij benoemt het gewoon waar ik bij ben. Dankjewel, vies Rick. Nee, maar echt. Kijk, een pedo, dat ben je gewoon niet. Ja, dat ben je gewoon niet. Nee. Ik heb ooit eens een keer een relatie gehad. Toen was zij 17, was ik 30. Oké. Okay. Oh my god. Smerig. Ja. Ik schrok er zelf ook van. Nou, maar ik heb al 7 jaar lang een relatie met haar gehad. Dan ben je geen pedo. Toen werd ze te oud. En toen stond je weer bij de brugklas. Okay. Hallo, weet je wie ik ben? Ik was vroeger beroemd. Ik ben Giel Beelen. De shockjock in de jaren 80. Ja, echt waar. Verschrikkelijk. Een vies peuk die je er bent. Hoe vaak ben jij nou met drank opgepakt in de auto? Twee keer.